Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. My Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. And like the fool I am, put my own game and I pray. You say you found way back inside my closet. Old bones upon bones and joints upon sockets. Dit is Noordewien. Hallo en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik zet er vort maar even bij. Ik ken hem haast mijn hele leven al van jonge jaren in Burgum. Maar hij vierde zijn eigen feestje laatst in. Want 40 jaar lang tattoos zetten, dat is een behoorlijke mijlpaal. Rinto Beckerma, mooi dat is de best. Welkom. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoe is het? Ja, best. Ja, na 40 jaar. Nee, wel oké. Ik bedoel, geen rarigheden. Een beetje ziek, een beetje terugheen en zo. Dus ja, nee, best ja. We slaan ze wel wat terugheen en dus, Ja, 40 jaar. ja, Is dat een soort abstract getal? Of zei het die toch wel wat? Nou, ja. Achteraf, of wissel, als het dan zo stinkt, ja, 40 jaar zei me best wel wat. Van, dat je 40 jaar met hetzelfde ding bezig wordt. Dat je het constant in die 40 jaar bijstellen maakt. Dat is wel om het leuk te houden. Of zo. Maar dat is in elk vak zo, denk ik. Ik bedoel, dus is ik net 40 jaar hetzelfde programma doen. Dan stelt ik steeds bij in van alles en nog wat. Zeg maar ja, dan denk ik, ja, fuck, 40 jaar. Ik hier net toch toen ik daarom begon of zo, wissel. Maar toen ik daarom begon, ik net toch dat ik een shop had of zo. Dus, Nee, wie dat net voor een dag nee. Daar ben ik gewoon ingerollen. Zo van werken bij Karel in Greens. Ja, die ging naar Boetland en toen kies ik voor de keuze, koe de shop hoe nemen of net. Ja, dan denk ik, altijd wat maar dwang, want ja, dan maak ik iets, ja, zagen. Dus, Dan maak ik straks serieus werk doen. ja, dat denk ik, ja. Ja, serieus werk. Ja, een collega van mij, die zijn mem tot in den treuren, die bellen dan wel eens. En wanneer is nou echt doen werk, wist wel? Ja. Ja, nee, ik weet trouwens van mijn werk bij de Omroep. Ja, precies, ja. En maar wat doe je dan om van te leven? Ja. Nou ja, dus ik denk dat wel wat een Doe beetje... je dit de hele dag? Ja. Zo'n dagen in de week ben ik mee bezig. En dan krijg je van betalen. Dus ik kan me voorstellen dat zeker in die periode de status van een tatoeëerder is denk ik intussen wel wat verloren. Maar... Ja, en toen win de best ik wel wat tatoeëerders, maar dan win ik een product die erbij dingen. En gewoon omdat ze er net van leven kon. En het weer net omdat ze net goed win, maar gewoon omdat tatoeëren net zo populair weer is nou. En ik denk dat die tijd best wel weer eens komt of zo. Dat zeg ik wel zien, jongere lui van. Er zal best wel eens een tijd komen dat je misschien een baantje neemt maar om de rekening te betalen, wissel. Of het is nou natuurlijk al hier de laatste ziekhelden van een Hola die heeft van alle televisieprogramma's en de rocksterrenstatus en weet ik het al gewoon net. Is de hype wat voorbij, denkst? Nee, dat net, maar het is wel oors of zo. No-shows dat de commercie nog heel erg bot in klauwen erin had. Maar zoals ik de oren kan, dat een protte serieuze tatoeëerders zeg maar de shop opzetten en privé zitten beginnen om het leuk te houden, zeg maar. Om net al dat geneuzel wat er omheen ontstaan is, zeg maar. Vooral social media of asociaal media, want hoe het meesten daarop binnen wissel en communiceren, dat is en dat is er wel al bij kwam wat het minder leuk maakt, zeg maar. Ja, want de kern van het vak is ja, tatoeëren, een lichaamsdeel vastpakken en daar een prachtig plaatje op te wijzen. That's the business, hè? Dat is de business, maar ja, dat is toch. Door televisieprogramma's en we hadden ik wel bivaard, ja, absoluut. En daar heb ik vruchten van plukt. Dus, en het zit natuurlijk heel erg iepen, dat is het worden. Maar als dan just hoe het voor oren is, nee,
dat het echte dwarsbongels wie en boefjes die zich tatoeëren lieten, tot nou hele families die gewoon een matching tattoo komen hellen. Ja, dat is een heel hoor ding. Dus wel, meestal gaan er ook heel hoors mee om. Ik neem dat het H&M gevoel, hè? Dat je weer een t-shirt van Motorhead verkeep. Juist, ja. En dat je dan die BM, bij mij dat nou intussen is als 50-plussers, dat die BM met dat shirtje, dan zit ik wel Ja, dat vind ik een sport is, dat wordt niet middels. Zo, er gewoon binnenkomen, famkes met Motorhead shirt doen of Thrasher of zo, dan zit ik kijk van, nou... Dan nemen ze hem 3 platen van Motorhead en dan showen ze die gewoon. Ja, vond gewoon het shirt mooi, wissel van dat soort. Maar is om even bij die werk is er een laag in die wereld, die tattoo-wereld, in dat opzicht wat loszongen van de inhoud dus? Of is het commerciële? Ja. Is het platter worden in dat opzicht? Ja, absoluut. En er weer recentelijk weer in het Nice. Dan het weer toevallig een shop in Amsterdam. Daar is daar sinds mijn tattootjes ziet een soort kauwgomballenautomaat helikoers. Ja, dat is al iets wat al heel lang in die tattoo scene is. Van dat mensen echt net weten wat ze willen. Kunnen ze een gokje weg in een soort kauwgombal. Maar dit wordt dan heel breed lutsen. En er komt een hele TikTok-generatie komt daarop af. En die maakt je daar een ding van. Een die uit. En dan in Amsterdam een tattootje de kauwgomballenautomaat helje. Ja. En dat is ook een beetje hoe alles wordt. Er wordt ook een soort, in die hele maatschappij wordt vluchtig en snel. En het gaat eigenlijk net meer om dat het houdbaar is of zo. Nee, het maar gewoon, we krijgen mensen die binnen op reis en die laten overal een tattootje zetten. De held is al voort voordat zij waarom in Nederland bij wijze van spreken. Dan gaan ze eigenlijk een beetje voorbij wat het om begangen is, zeg maar. En daar is een hele grote branche om ontstaan. Welke status zie je het voor jou op het moment als toe bij, ik moet even uitlezen, Tattoo Karel, weer een tatoeëerder in de stad Grains. Ja. Nou, daar ben ik wel eens west. En met de regen naar de hoerenbuurt werd mensen dat even te plaatsen. Ja. Wie het een soort stage, wie het een soort bijbaantje? Nee, wij hier natuurlijk het groepje lui werd we toen mee omgang. En die stikwoordkerst die wat ouder waren, die gang daarheen en die lieten zich tatoeëren. En dan zei ze dan zien op en zo van wow, wissel, nou, dat lijkt het, maar het was net zelf. Dus dan moest je vinden, toevallig wie dat dan Joop, die Amsterdammer, die met zijn Engelse vrouw in Burgum wennen. En die weer wat tatoeëerd. En die kwam uit Amsterdam uit een scene wij wissel werd er eigenlijk net meer omheen je moest. En voor de lieve vrede weer naar Friesland. En die gang dan naar Grains om tatoeëerd te worden. En dan gang ik mee. Zo van, ja, die introduceerde die als uiteindelijk in zijn shop. En dan kom je daar binnen en ja, er waren ACDC, rooster toedraaien, er waren bier dronken. Er was een dikke hoen om. Er stien meesten te wachten tot ze naar de hoeren konden. Krijg stien ze op een bus te wachten. Want de hoerenbuurt die vlakbij, wist wel. En dan moesten ze toch even wachten om hun favoriete dame misschien bezet weer. En bij wat voor gevoel gongst toe daarheen? Ja, nieuwsgierigheid? Ja, en dat ik. En ik wil graag tatoeëerd worden. En want ik wil dingetjes op jezelf dienen. Dus ik wil graag tatoeëerd worden. En toen ik net het idee om zelf beginnen te tatoeëren, dat weer net in me opkwam. Maar die eerste keer helemaal alle poespas eromheen. En was een soort ontmaagdere Karel. Hij zwaaide mijn groot kap met zo in hollen. En dan kreeg bier. En ja, er was ACDC opzet. En dan denk ik, oh, wat is dit? Rock'n'roll. Rock'n'roll, ja. En er kwam figuren binnen. Die zijn nooit in Burgum zien hier. Dus, want hoe rock'n'roll weer Burgum op dat moment? Ja. Heel net is dit bekend om. En dat feestje hebben we zelf opstart. Waldrock, Kiehal. Ja. Maar daarvoor... Dronken we in de pleert in de 2 maanden, denk ik. En het fietsen had ik bij de sporthal. Ja, dat weet eigenlijk een beetje, toch? En, ja, want hier draaide ze toen thuis ACDC? Of? Ja. Wij winnen wel al hier. De usual suspects winnen wij helemaal into ACDC's. Maar, Waar hel is dat wij? Ik bedoel... ik neem aan, thuis waar het net draait, denk ik ook. Nee. Dat wie, hoe heet er, zangeres zonder naam. En, dat was mijn eerste concert, de zangeres zonder naam. Oh nee, ik had de Dolly Dots als eerste. Dus, op een haste. Ze maar de rijden. Ja. Maar, nee, dat waren, ze beginnen, wat ik krijg zei, hier is een groepje oudere lui die ik in dat keyhole kwam. Dat keyhole was zelf, dat weer wel een belangrijk ding.
En, die nam ik bandjes mee. En daar stien dingen op. En daar kreeg ik dan bandjes mee. Mario, daar kreeg ik al je bandjes van. Wist wel, mijn muziek erop. En ja, Jappie wie natuurlijk dik into ACDC. Jappie van der Heijden. Ja, Jappie van der Heijden. En ja, dat groepje hangen wij altijd bij om. En we gaan al gauw naar concerten, zeg maar. Metallica in de Westerrijn op een fiets bijvoorbeeld. Dat soort dingen. En dan vind dat, zeg maar, wat een soort herkenbaarheid in zijn shop. En denk van wow. En omdat ik zelf altijd al teken, al van al jongse woens. Ik teken altijd al. En als juist al die plaatjes hingen, en denk ik zo, wow, wat is er een soort wereld. Het waren natuurlijk al die plaatjes van draken en aardelaars en schedels en bloed en te gek. Ja. Dus en dat zei ik net op televisie of in de bladen winder ik net. Of reclamecampagnes, maar ik heb dat weer allerlei. Let's say internet of wat. Internet, nee, helemaal net. Nee. Mooi verhaal. We hebben muziek bij draaien. En ik ken daar als een enorme muziekliefhebber. Dus bij deze excuses dat ik die vregen ga maar 5 platen nu te zien. Ja, dat weer een krim. Herken ik bij deze. Ja. En Ik dacht dat 4 woorden weer, de kinderen goed leren. Wie maakt je nog eens een nacht van Rinto of zo? Kom Ja, hoor. dat Bij vind ik 4 woorden muziek draaien. Maar we begonnen met de 16 horsepower. Ja, dat ben van die. Dat zijn maar onze ACDC. Ja, we zijn op het ogenblik op een heel hoog spoor. Dus, natuurlijk ik draai ik nog steeds ACDC. En ik verdiep je met ik krijg de biografie van Brian Johnson kocht. Life of Brian. Ik leuk. Dus wel, verdiep je me er nog ik wel steeds. Toen was je meer altijd een Bon Scott man, toch? Of niet? Ja, ben ik nog steeds. Ja. Maar aan de andere kant, aan Brian Johnson had natuurlijk wel iets die dat ze mijn Bon Scott net bereikt waarschijnlijk. En als dan ik daar een beetje in verdiep is en dat het ik op een punt stier dat hij er misschien wel uitstappen of uitzetten willen zo om zijn gedrag, zeg maar. En dat is natuurlijk al die speculatie, maar dat het van alles spelen, dat is wel en zijn grote commerciële machine. Dat hij misschien ook net wilt. Het is het grootste commerciële bedrijf was maar betekenkerst in de muziek. Dus en dat er is weinig wat ze volle verkeer hebben als ACDC. Ja. Van makken tot onderbroeken tot steeds maar. Ja, alles. Ja, de voerel wordt cash. Ja. Maar 16 horsepower, had je daar een mok van? Nee. Maar ik hou wel van ellende en dreigende dingen. En ik kreeg laatst een tas van Maarten die op Happy Music is shit. Nou, dat ging me eigenlijk wel bij jongens. In Hola die had ik niks mee of zo. Maar ik vind zwiere kost, vind ik fijn. In boeken, in en 16 horsepower is natuurlijk wel zwiere kost. Van de week een klant en die begon over Life of Agony. Nou ja, als er iets zwiere kost. Hij zei dat had me toch een zwiere periode geholpen. Nou, ik zei hem ook net weten, want dat is net echt van de handlezende materiaal. Wist wel qua. En dat is met 16 horsepower. Ik zei, dat is lekker dreigend. En natuurlijk die David Eugene Edwards, ik net een onbesprutsen en verleden en familieverhaal. Ja, er zit een randje omheen. Er zit een randje omheen en dat vind ik leuk. Dat smaakt me wel, randjes eromheen. Het verhaal, ja. En dan is het een tijdje voor de West. En dan kocht ik het een titel in, kocht ik het op vinyl. En die klinkt dan geweldig en dan is het weer helemaal weer waarom. Zeg maar. Vooral diezelfde. En dat is een goede plaat. Wat ik de laatste jaren ergens maar associeer is het de volgende artiest die we draaien hier is Jason Isbell. Oh, ja. Maar een beetje het symbool van die voorliefde voor Amerikanen, countries. Ik weet net precies welke blues. Het is van alles wat. De soul, is die ook net vreemd, had ik het idee? Nee, als het maar eerlijk is. Wees wel. Is dat het gevoel, moest het Ja. En Isbell, de laatste platen, maak ze binnen. Ik werd wat commerciëler. En die beste man die zit natuurlijk vanuit zijn drive-by truckers verleden. En hij is gewoon een van de beste songwriters, gitaristen op het ogenblik, denk ik. Ik denk dat mensen net weten hoe goed dat hij is. En dat just ik wel in Amerika, dat hij de Ryman Oratorium of de Grand Ole Opry alweer aan uitverkeerd. Ja, hij is daar echt heel goed. Hij is daar mega. En, wat doet hij in Nederland? Paradiso? Ja, Paradiso, Oosterpoort is maar. Die zaal. Die zaal. Ja. En
hij gaat altijd standaard naar huis met 3 of 4 Grammys of zo. Omdat hij in dat clubje zit. Maar met bepaalde producers bij zitten. Met Chris Stapleton ik bij jet. Extra namen, hè? Ja, Chris Stapleton. Ja, die is god, denk ik, in Amerika volgens mij op het ogenblik. Die kan niks verkeerd doen in Amerika. Dus, maar Isbell, ja, gewoon een van de ongelooflijke betere live bands of zo. Dat stiert zo als een hoes. Die man stiert los van die band. Hij stiert recht als performer. Je had die band onder controle, maar toch is het een eenheid die band. Het is geen solo of freewheelerij of egotripperij van hem. Het is gewoon echt een hele hechte band. En geweldige muzikant. Gewoon, ja, een van de betere live acts van de laatste jaren. My Marcus King bijvoorbeeld. Want ja, dat is ik. Zijn naam, maar dat is een ander verhaal. And our love won't change, our love won't change, our love won't change a thing. I couldn't leave my father here to finish up his life alone. And I saw you in her daughter's eyes last night when she caught me in a lie. And I need you. Prachtig nummer van een fantastische muzikant en zijn band, zet ik hem er even bij. Overseas, ik had toen Jason Isbell. Die op het lijstje van mijn gast van Joet, Rinto Bekkema. We kennen elkaar al meer dan 40 jaar, maar het lijkt mij wel leuk om eens even gewoon een noffelijk parteer te gaan hoe het leven, muziek en vooral ik zien met je natuurlijk, en dat is het tatoeëren. Dan nog even over die muziek, want het is natuurlijk een horrorvraag om die 4 platen nu zie te letten, maar de hartstikke dingen, dus ben ik heel blij mee. Ja. Nou ja, ik ga Die gewoon... muziek, dat is toch een absolute rode lijn in je leven. Hè? Ja. Hij is ooit eens proberen om een instrument te... Ja, vroeger trompet. En ik had wel een gitaar, ik had wel gitaar. Maar er is zo niks bij muziek. Ja. Of Maar is het leuk om te ontdekken? Ja, dat ik. En gewoon alles erachter en wissel. Ja, want de verhaal kist ik zou vertellen. Ja, want meestal vreeg dan ik wel eens van, maar ik word vertellen in de shop, weet je wel. En dan is muziek en eten ben goede bindende factoren, zeg maar. We hebben een Spotify-lijst van de shop, want meestal, we kennen het net, we vinden het ook. Nou ja, kist luisteren, weet je wel. En zo ontdekken meestal weer... Ja, ik ben een groot promotor van die list. Ik wil gauw eens meestal in, of die sturen me zaterdag eens aan een appje en dan zit ze op de veranda met een whisky en haar ze de lijst. Vind ik machtig, weet je wel. Ja. Dat is mooier dan al je ellende en weet je wel, verhaal. Soms dan, je zit er daar de hele dag en die meesten... En natuurlijk komt er ook wel ellende, komt er ook wel op paard, maar je moet als bindende factor en muziek vind ik dan heel belangrijk. En, nou ja, er is een fanatieke, wie is in ieder geval, concertganger. Ja, ik zoek wat minder, maar dat wil net echt slagen, want er komen... Met de volle leuke liedse ding. Grutte ding ging ik eigenlijk niet meer in. Massale ding, had je net zo vol mee? Nee, helemaal net. Wissel, Rammstein is net op mij besteed. Is maar, ik zei laatst niks in die hiek dan voor op. Ik zei, naar Rammstein gingen en krijg ze maar die voetbalclub naar de wok. Ik zei, het gaat net om de kwaliteit, maar om de kwantiteit. Dat mag. En voor iedereen die het mooi vindt, lekker gingen. Wissel. En dat krijg ze mijn heel pro-Nederlandse ding. Ja... Nou, ik op tillen, dan gaat me het hier al overheen staan. Daar hak ik niks mee. Ik vind in Nederland, er zijn wel echt wel leuke muzikanten. Maar die mag wel even ontdekken, even vinden, zeg maar. Nou ja, en die smaak gaat toch richting Amerika voor een groot deel. Ja, of Engelstalig, zeg maar. Meer Engelstalig, ja. En dat vind ik in Glasgow, protten en... Het boeken in het Engels schrijven en wat ik eigenlijk in het Engels lezen of zo. Wist wel dat... Geen filter van een vertaler. Nee. Er gaat vaak protte verlen of zo. Vooral altijd mijn accenten, wist wel, en zo te meidje had en slang en dat soort, dat soort dingen. Wie teachen we weer omvragingen van wat als net met tatoeëren, als kiezen moest, net met tatoeëren of geen muziek. Ja. Dan ga ik net met tatoeëren. Want die uitlaatklep vind ik wel erg zo. Weet wel, dan gang ik schilderen of iets dergelijks. Maar geen muziek, dat lijkt me echt een crime. Het is wel heel stil, hè? Ja, het wordt wel heel stil, inderdaad. Het wordt wel heel stil. Nou ja, en dat is net alleen een harker en een consument, om het zo maar zo te drukken. We gaan misschien al dat Waterfestival deel zetten. Ja. En ik zie die nog staan te zien naar Ronnie James Dio. Ja. Mijn vrouw zei het nog wel eens zo van... je komt een pro en doe hartstikke in, er komt pro de meesten in.
En ja, iedereen maakt het van niet een stront en zo van, en ben ik maar meesten. Maar als dan backstage is, vooral het laatste hier, en dan staat een meter van die Tony Iommi. Dan denk ik wel, what the fuck, dat is fucking Tony Iommi. Weet je wel? Ja, maar even zeggen, we hinten ook ACDC, maar Ozzy, Black Sabbath. Ja, Black Sabbath, ja, dat soort. En dan wissel, dan staat zo'n man een meter van die En dan, ja, ik kon net het handje te scootje of zag je een handteken. En dan denk ik van, oh fucking hell, daar zit Tony hier. En dat just dan ik, of zelfs toen, in het laatste hier, hoeveel mensen eigenlijk mij die laai ik op een foto. Van orenbands, die ik datzelfde hier. Van, ik zie de weer voor die tijd wat geneuzel hoe dat over Black Sabbath en weer of Heaven and Hell toen een protte gedoog omheen en eisen. Hey, Grutter hien ze misschien wel vinden kent, maar legendarisch er net. Dan hien ze meestal uit de deerhelje maar, zeg maar. Legendarisch was het net. Ja, want hoe hast u daar al die jaren om bij Walter? Want met dat gevoel, lekker een soort verwondering van, nou helemaal van mijn helden, Tony Iommi, Ronnie James Dio. Dus een keer naar Burgum. Ik hier natuurlijk letterlijk tussen de kaaien in. Ja, net dan zat dusdanig mijn organisatie te maken of zo. Ik helemaal er wel altijd wat zien noemen. En mijn mening wordt Jan dat vind ik wel. Maar zo van ja, dat soort dingen. En dat had ik letterlijk mij op een hoger niveau dan mij een jailbreak zijn in de Blokhuis Poort. Nou ja, als ik in voor de festival is mij op de huis. Daar zitten lui en dat hiek ik altijd met concerten in Kieho. Ik weet net als wist dat Kieho ooit onder druk stier dat het dicht zoer vanwege geluid. We had een brief kunnen naar de burgemeester. En Kees wist daarvan en die zei, ja, dat mag ze doen. Die had gewoon bij de burgemeester in de brievenbus dienen van, je weet net hoe belangrijk dat zaaltje is. Hè? Je kan wel naar een, wat nou bijvoorbeeld een Ziggo Dome staan en dan staan die lui daar op afstand. Maar vooral in die metal, wie contact met die muziek, want wie een heel grote lui die het zelf ook muziek maken, wie er niks moois dan jongens die in de bar in Keyhole zitten, met een bierke, met Venom of die organisation of water ik maar spelen had. Wissel, dat soort dingen. En dan wie het gewoon mooi om die lui daarheen te krijgen. Want heel veel mensen denken dat het onmogelijk is. En van, hoe is dat mogelijk? Nee, dat is te dwan. Als je de juiste mensen gaat en dan kun je wel... En een beetje geluk had. En een beetje geluk, ja, geluk maar. Ja, dat maakt sowieso. En kansen waren... nou krijg ik al dat mensen zeggen, ja, die of die, dat ze zelf ik had, die denken, toen stek je een kop boven mij veel uit en ondacht. Nee, toen krijg je een kans en die neemt of die neemt net. En die meesten die kans net nemen, die zullen er altijd een beetje naar zien van, misschien hier toch ik maar. Hoeveel muzikanten die willen een kans krijgen en toch het net dwarren. Want ja, we moeten wat opjan of zo. En dat snap ik al, hè. Maar ja, die kans komt net weer waarom meestal. En ja, het zou water toch ook ontstaan. Op een beetje media of zo, volgens mij, laten we een festival doen. Ja, we hier net een dichtgetimmerd plan. Wij maken lekker een festival. Nou, dan gaan we het doen. Ja, en dat is het mooie om Kees. Kees Koudzaal. Ja, Kees Koudzaal. Zo van, jongens, probeer die maar. We zoeken wel wat skipstrand. Nou ja, het skip is eigenlijk een strand. Ja. En nou eerst jammer dat... Ja, tijden hebben we tijden, het houdt op. En die heb me kent, denk ik, zat het toen, wie ken het nou net meer. En ja, en die gezelligheid, ja, dat is weer tof. Wissel. En meestal zie ik altijd toch een vervanging of zo. Dat vind ik wel grappig. Ja, het is correct zoals water ook toen, wissel. Of als ze toen mist, als ze toen uit West bent, ja, jammer. Ja, het is net oors. Dan krijg je wel in de overlevering bij. Ja. Ja, is dat hetzelfde gevoel, ik bijvoorbeeld, ik weer, met 40 jaar tattoo artist. Nou, dan had je een feestje in een tattoo shop. En nodig een fantastische muzikant uit. Ja, dat wie komt die ook even voorbij fietsen per ongeluk of net? Ja, nou, het ben kans. Ja, nee. Nou ja, daar hoe sprut. Nee, nou ja, dat gang ik weer zo. Ik ben even hier in Siegel is een fantastische Britse bluesmuzikant. Zeer geëerd. Tietje Nederland wennen en Tjimurg Curaçao wennen Tjimurg. Die een Europese toernooi. En hij doet er niet eens op in... Ja, nou het weer net op eens. Maar hij weer... Peri waarom weer er in die Duna. In het blues en bruise. En ik denk dat ik hem de laatste 20 jaar al... wist wel een keer als 12, 13 jongen of zo. En heel enkel kom je wel eens onder praten of zo. Het is net dat ik dat opziekje, maar dat komt dan zo toevallig. En in die Duna rekken we onder praten, want het weer heel rumoerig, want er weer een mengeling van het bluesfestival
en het Bierfestival. En hij ziet er akoestisch en dat weer net een goede match. En toen waren er inderdaad net echt vriendelijker op. En hij zei, ik van zien mij gewoon het boekenmatten of mijn band, maar net akoestisch. En dat snap ik. En dan raken we zo aan de praat. En ik had wel eens vaker dingen in de shop gehad die dan toevallig onwaaien kwam of via. Jake LaBots, hè? Ja, Jake LaBots. Ja. Het mooie werk dat iedereen toch dat Jake komt zo nou. Maar die komt in juni. Maar, net in de winkel. Nee, er is mijn uitnodiging in, Ja. maar net de namen erbij. Dus de kast, En Siegel zei, ik zei toch nog wel eens privé optreden, want het hier zien dat er dat dier. Ja, hij zei ook nog wel eens. Ja, zo raken we onder de praat. En hij is ik tatoeëerd, en dus dan gaat het al wel makkelijker. En toevallig ik hang er wel bij een shop onder in Nederland en die tatoeëerder is ik bluesmuzikant en die ken me qua en nou ja, zo van die en de commentoren. Maar toen kwam die lockdown ertussen en toen hadden we eerst nog in overweging om die in Glinsenstaten te doen bijvoorbeeld. Maar ja, dan komen er weer hele andere dingen en dan om mijn hoeken. En toen dacht ik, toen weer op tour, dus ik mijn berichtje die en ik zei, hey man, zullen we het nou eens oppikken? Ja, nou ja, ik ga alleen maar T.Z. Honor, zei het. Nou ja, wordt het een T.Z. Honor. En weer eigenlijk net een feest voor 40 jaar. Het weer hoor ik er ook aan, ja. Dus het weer wel leuk om al die cadeautjes te krijgen en felicitaties. Dat viel wel goed. Maar het weer eigenlijk gewoon voor vrienden en kennissen. En Ian Siegel een keer in de shop te houden. Just you come back home. Ian Siegel, Holler. En dat dankzij mijn gast, Rinto Bekkema. Ja, muziekliefhebber, dat boppen al, Woordpiek. En daarna is al meer dan 40 jaar met een tattoo-machine in de waard. Dat tatoeëren, hè, de tattoo Karel. Hartstikke Grains. Nou zei hij, de groeten, ik in het boetloon. Dat met de hele patte keuze wist op dat moment. Ja, want dan gist er niet eens de provincie en gist op toch een behoorlijke verneemde stritter van Grains gist zijn eigen shop hier beneden. Dat is... Ja, ik werk daar al een periode natuurlijk, een paar dagen in de week. Dus op wie die stap net zo groot? Nee, dat voelt op zich wel mij. Weet je wel? Alleen dat ze het dan zelf runnen mas. En ik heb wel een ier eigenlijk voor hem werken. En dat weer een beetje de deal als een soort goodwill, zeg maar. Wat voor man wie eigenlijk? Een piraat. Een piraat. Ja, echt een van de laatste als het boeken over old school tatoeëerders. Ja, want ze nemen hij wel old school, maar Karel weer de echte of net? Ja, dat weer als het verhaal, jammer dat hij de Soesten boek was. Toen hij cremeerd worden is en hier of wat we waarom ik. Toen hij lay op een kop in de kist, maar de kont omheen. So everybody can kiss my ass. En verhaal, dat was net van mogelijk. Hij hier tatoeëren in Australië leert. In de jaren 60. Dus Australië jaren 60 weer heel erg biker gerelateerd. Dus al die tatoeëerders wie in boefjes. En hij ziet ook in een band die het in zaaltjes spelen, wat ACDC in het begin ook spelen, wat Roos Tattoo in het begin ook spelen. ACDC in de jaren 70 wie eigenlijk van famkes en Leeds Band in Australië. En Roos Tattoo wie van de boefjes. Dus dat had ik een beetje die status en die tatoeëerders daaromheen ook. En hij kent al die namen van die nou beschouwd worden als de voorgangers, wissel van al die tatoeëerders, echt die old school methodes. Gewoon zelf voorzien, zelf dingen, maatje kleuren, zelf maatje nuddels, machine zelf maatje, handschoen, wat gingen we nog nooit van jet. Wissel al dat soort dingen. En weer een boefjes. Wat ze verdienen hier gangen ik uit. En dat gangen we niet op en dikke auto's en goud en weet ik het al gewoon let. En ja, het leven, zeg maar. Het mooiste verhaal is dat toen hij van Australië naar Nederland weer kwam,
toen hier een tussenstap in Zuid-Afrika. Want daar hebben we hier de familie en daar gaan er een tijdje werken. En toen kwam er in Nederland en toen waren er voor het achtervolgen een interview door de BVD en de Veiligheidsdienst en de politie, weet ik het al helemaal net. Hij hier in Zuid-Afrika maar in een werken. En dat blikte dus Ronald Biggs, de treinrover te wijzen uit Engeland, die op de vlucht. Wissel van dat soort figuren kwam hij in, dat Lutse roemen. En ja, hij wiek een lietsboefje, maar er altijd zien hoe net echt een boef. Wissel, dus ja. Vind je dat het leukst? Die beetje dat Ja. Griekse gebied? Ja, of het Griekse gebied. Ik neem het altijd een beetje het Frank Sinatra gevoel. Zo, Nee, ik hoef net de gangster uit te hingen, maar ik vind dat soort mensen wel. Nee, daar zit een rondje omheen. Ja. Een soort aura van maar whisky, tattoos. Ja, dat is ik zeg maar echt woordpieken of zo. Is wel woordpieken praat. Maar en dat haast natuurlijk overal. Dat haast in de Achterhoek en in Brabant ook. Maar gewoon, ja, meestal is net zo volle wiesmakkers, zeg maar. Dat vind ik het mooiste. In hoeverre is het zelf? Dat wordt maar die woord minder. Maar zo nou en dan mij weer eens even de piraat wezen of zo. We zullen even een remmen loeken en dan wordt het. Het tijd verhoort ik natuurlijk alles om die heen. Je ken ik net overal. De was in ingaan en nee, want dan naaien ze die in de heer wissel. Nou ja, maar ik had meestal daar wel in verder in tune in die zin van die beleunen daar maar in volharden als het ware. Nou, misschien is het meer een sporthast om lessen in de ziet van wat is vrijheid, wissel. Om precies, nou misschien is vrijheid ik wel een beetje die ding doen kennen onder de radar bloeien, wissel. Net vol en de tussentrossielen kennen. Als de volle skopst of truws krijgt je te volle weerstand misschien wel. Ja. En dat is het zeker in uw vaak op het ogenblik. Er is zoveel regeljouwing ik bijkwam. Die grustgedeel nergens ook gaat. Maar dat is omdat andere partijen zich bemoeien in en mij. Een branche werd eigenlijk van tevoren niks regelen wie. Dus dan worden de regels zwaar die maken. En als die regels in een keer makken binnen, dan is het heel moeilijk om die weer om te boeren, zeg maar. En dat er dan ook nog weer geld in spul is. Gruthandels, grote bedrijven die zich inkeepje. Ik in regeljouwing. Ik bedoel, daar ben ze in Nederland ik net vies van. Zeg maar, Is dat mij de tatoeëren ook gewoon volwassen worden en een normale industrie worden dus? Ja, omdat een heel grote mensen die niks met tattoos hebben. Maar wel heel slim binnen, daarin stappen en daar de potentie van showen en daar geld uithalen. Het grootste gras van alle fabrikanten is oernam terug, investeringsmaatschappijen, cosmetische bedrijven. Want die lees ik op de loer. Want dat is een grote merken, een hele grote merken. En kist u die als tattoo shop Rento in Burgum daar nog gewoon ontloeken? Of is het nee. alles omvattend intussen, dat is toen direct net meer ontkomst? Nee, daar ontkomst net waarom. En dan had het te krijgen met inkeep van inkt, neem ik hoor. Ja. De machines? Nee, machines net, want die zoekt in principe nog wel maatje kennen gewoon zelf. Ja, dat ken heel goed. Alleen daar is zo'n ontwikkeling in. Trompro disposable wordt dat het al hier ik lichter ken, wat beter van in de hand is en makkelijker te onderhouden en skin te maken. Dus en nurrels, al dat soort spulletjes ik dan wel krijgen zonder dat. En haast gruthandels en haast lietse gruthandels. En daar ben ik nog genoeg piraten in Westland. En wij kepen leven bij piraten maar die regeljouwing daar kist net meer om het loeken. Want als je als professioneel tatoeëerder zeg maar, die profileren wordt, of als het alleen nog maar een Facebook hast, dan wist je voor een beroepsgroep ongezoen. En dan moest die keurlid door de GGD. En als ze is thuis, dat maakt niks uit, dan moest die keurlid dan door de GGD. Want dan krijg je een vergunning zeg maar, om te tatoeëren. En daar is hij net meer om ontloeken, je hoort erbij. Dus, en ja, daar is. Ik volg hoe het dwan. Hoe die hele. Nederlandse tatoeëerders zijn het eigenlijk goed verenigen. En dat is ook heel lastig. Is wel eens proberen. Ja, tegen keer. Maar Henk Chefmacher en de Bond. In die laatste lockdown. Maar een heel goed voorbeeld. Toen vorige keer de GGD in de shop weer. Dan zei het zo'n dame. Ja, want in Nederland wordt permanente make-up. Is onder dezelfde noemer als tatoeëren. Omdat de handeling hetzelfde is. Verder staat een heel eind uit elkaar.
En dan zoest een dame die een ier of krijgt 6 maanden permanente make-up doet. En enthousiast is, zoest mij een chefmaker om tafel. Over hetzelfde. Nou, dat gaat natuurlijk nooit werken. Nee, curieus, maar... ik zoek maar ook net maar om tafel. nee, maar daar hast er niks hoor. Haast er niks om. Nee. Nee, dat leidt zo 4 uur elkaar. Dus, en dat soort dingen, zo'n losje worden maten. En moeten dat een heel oudere tatoeëerders natuurlijk piraten binnen. Want die zijn opgegroeid in een periode dat ze alles zelf dan moesten. Letterlijk de vrije jongens. Zelf, er moest zelf een spul komen. Er moest zelf inktmaatje. Ze hebben zelf ook begonnen. Ja, tuurlijk. Een nuddelsmaatje en dat hoeft nou net. Je kan gewoon alles bestellen. Dus die mensen ben ik zo afhankelijk worden van boeten uit. En een vriend van ons in Duitsland die in die lockdown zo mooi kost een cursus nuddelmaatje kost. Het is een beetje gek om stijkerij. Maar dan zei hij, wat dat de Chinezen morgen je nuddels met maatje? Wat dan? Ja, een grootste gedeelte zo oncloud wezen. Want die werden net goed zijn nuddels maatje maken. Ik ga er niet van, maar dat is een behoorlijk ingewikkeld proces, toch? Nee, dat Of valt net? op zich wel mij. Maar Ik meen dat is, want de ben wel nuddels ook chemisch maken, toch? Of net? nee, dan had het over het schimmaatje ervan, over het steriliseren, zeg maar. Maar het is nou het fabriceren van hinder nuddels. Masterchinos die een eigen kwastenmaatje, maar zal die hiertjes erin stapje en wordt een plaat of een rode kwast. Daar ben je volle versies van. Ja. En daar je het prototype in zit. En dat mag wel weten hoe dat doet. En als het één keer een PKD in has. Maar het is een teter over een vervelend klusje. Maar ja, vroeger deden we niks oors. En nu pakt het uit een pakje en is het steriliseerd, een blisterverpakking. Is het niks en gooit het weer voort. En ja, stel dat er al hier over zelf dan moest. En inktmaatje en dat soort. Ja, ik denk dan een hele grote hacken. Hoe zit het nou maar op dit tijd? Want ik kan niet verliezen, kwam ik die best wel stressvol zien. Want er weer gedonder hoe dat inkt. Is er nog steeds. En dat is er nog steeds. Ja. Nou, tussen alle kleuren weer broeken of net? Ja, in principe zijn er wel alternatieven. Ja. Al die merken. Die... Maar daar ziet wel een probleem. Ja, omdat de regeljouwing die daarvoor in het leven roepen is een organisatie die consumenten beschermt, je wil, zeg maar, zien. Het mooie daarin is dat het zoals in zoveel gevallen het meest niet recht verstaan van er zijn een paar tattoopolies in Europa. Werd artsen, professoren die dat onderzoeken wat er miswijzen kan. Om jou van hebben we nog net een vervelender of een slechter onderzocht alternatief. Want dat is heel snel de groen uit stamt. Vroeger zitten er maar een heel paar bestandmiddelen in. Nu zit er 10 middelen in West eigenlijk de naam naar eens van Lezenkist. Dus die kans op iets, een reactie op die bestandmiddelen, is ik groter. En de pigmenten moeten zich nog maar bewijzen hoe die hebben. En die andere pigmenten die hebben zich zeg maar bewezen in jaren filteren en trial and error proberen. Oh, dit is net goed, dat is en het bloeis. En nu moet het eigenlijk weer, zit het weer in de stad. Die merken die inkt produceren, zijn er wel heel druk mee bezig. Want alles is wel weer voorradig. Maar het mooie van deze regeljouwing, de blauwe en de groene niet verbinden worden. Die groene zit in 65% van onze pigmenten. Nu ben ze bezig, diezelfde club, die REACH, die door die regelgeving was ik in Engeland van groen krijgen. Maar daar maar die blauwe en groene wel. Dus snap ze een beetje waarom ik denk van, hoe zit het in elkaar? Dat zou ze kennen van, oké, sigaretten zijn schadelijk in Europa, maar die zijn net schadelijk in Engeland, dus er ook maar zat. Ja, precies, ja. Als het dan Dus, Londen is, een weekend, pak maar. Ja, die inkt is daar lieke schadelijk als dat in Europa is het net. Want die blauwe en die groene die staan al 80 hier op een witte lijst. Maar daar zit ik weer andere dingen achter. Farmaceutische, cosmetische bedrijven die het soort patenten hebben op kleurstoffen. Dat gaat heel vier. In Jutendijk is haast geen kleurstof meer loskeepje. Dan al die halffabrikaten van de branche. Dan haast een grote speler als een Bayer of BASF. Dat is een hele grote branche. Maar, uiteindelijk al het resultaat van een grutter wordend tattoo-circus. Ja. Wie dat in een shopje bleun, even gechargeerd in Grains. En nou, dus is dan in Burgum. Dan weer die industrie direct nooit om ons tien, denk ik. Of? Nee. Nou ja, dat is logisch. Alles leidt onder een vergrutglas en get hut en grut. Omdat het natuurlijk toegankelijk en makkelijk. En het komt in de media. En kies die jongeren die beginnen, kies daar in. Die wil ik die rocksterrenstatus, die wil ik dikke auto's, die wil ik gouden ketting en een mooie squon. Snel, dat kies ik.
kist hun ik net kwalijk nemen. Alleen er is maar een hele lichte groep die de diepte ingeeft van waar komt het bij en hoe is het opgebouwd. En nu lijkt het wel dat iedereen denkt dat ze het shell op mij uitvoeren ha. Terwijl al die fine line vreugde, dat is 100 jaar geleden ik al proberen. Toen snapten ze ook al dat het net werken. Dus het komt ergens bij. Of zo. En zoals wel dat steeds meer die al een tijdje bezig ben, die stap weer waarom door zo van hey, waar ben we nou eigenlijk mee bezig? En waar komt het bij en waarom doen we bepaalde dingen, waarom we dat zo doen? Dus en aan de andere kant, zoals ik waar die populariteit komt ik terug, dan komen de dingen op een merken die totaal anders binnen dan wat in het verlien zegt. In de adelaars en de ankers. En dan is er een hele nieuwe groep die daar weer instapt. Die vindt dat mooi. Die wordt er ongelutsen. En dat kun je niet kwalijk nemen. Nee. Want het ziet er heel anders uit. Als, alleen de houdbaarheid van dingen wordt wel heel erg in twijfel lutsen. Dat is net meer belangrijk of zo. Dat merk ik om mensen die eigenlijk trots zijn op de slechtste tattoos die ze hebben. En ze vinden het normaal dat dingen 2-3 keer bijwerken, wurmmatten. En dan is het nog net goed. Dat is heel typisch hoe dat werkt, zeg maar. En dat is een beetje, ik wil een beetje maar die voortgooien maatschappij ding, snel. Ja, als het duurt was, ja, er is altijd wel een website waar dingen vinden kerst. Als die naar je school was, dan is altijd wel een website die van die aan versturen leert, zeg maar. Dus dat. Best blij dat. Er is een gelimiteerd aantal whiskyfles naast jong. Ja, dat kwam ik wel zo. Maar was dan een idee. Ja, nee, prachtig. Maar er zit mooi de data op, 1983, ja. 23. Best blij dat toen in de jaren 80 begonnen bent. Ja. En heel eerlijk zijn, als ik nou, weet ik net dat ik erin stap. Zo. Het is saoors en de shop. Ik ben recentelijk in Frankfurt weer een grote beurs. En wie voor het eerst dat een hele grote lui van dat niveau en in die branche, er zijn wel meer beurzen, maar die zijn eigenlijk een beetje meer een soort stadjesmarkt voor wissel, daar kan iedereen staan. En dit wie eigenlijk werd voor u de grote naam stenen. En iedereen die het spreekt, uit Japan, uit Amerika, zei van hoe is het nou in de shop? Het is oors. Dat is wat iedereen zei. En dat is het eigenlijk. Had die COVID eigenlijk nog een heel grote invloed op Holland? Ja, dat vind ik wel. Ja. Meestal haast of zo. Wissel, ik krijg een maturiteit in helje. Of nou kennen we alles. Wissel, iedereen maar naar alle concerten die kwamen en per saldo binnen ik een hele protte. En ja, ik weet niet wat dat is. Een soort, ik krijg een maturiteit in helje. Maar en ik ben echt blij dat ik in die tijd instap ben. Dat randje van wissel, dat echte oldschool of zo. Die verhalen uit de eerste hand meekregen. En dat zelf ik nog, wij gaan kleurkepen bij de apotheek op de hoeken. Dus wij moesten voordat we begonnen nuddels solderen. Ik weet nog de eerste keer dat we Hans konden, die waren zo hartstikke duur dat we die weer in de wasmachine dienen, want die konden we ze wegbroeken. Nou ja, en die eerste, tenminste, die eerste tattoo weer mijn pooier, toch? Ga ik lezen. Ja, ik moest Iets met een bilnaad. Ja, nee, dat wie een dronken, dat wie mooi. Dat wie een pooier en die kwam eigenlijk ergens, ik denk, tussen Friesland en Grens. Hij praat een beetje binnen Moelsk en als er dan dronken waren, wat er heel vaak weer, dan wie er helemaal net te verstaan. En de heer Karel me aanpraat dat ik wat oefening mocht. Dus ik hier thuis al wat dingen en ik mocht dan Karel hier de lijn en schaduw dienen en ik moest dan inkleuren. Maar ik hier hele mooie glimmende Amerikaanse machientjes waar ik heel trots op ben. En Karel hier van die dikke Kango dingen uit Australië. Ik denk, holy shit, wat is dit? Ja. En we hebben net van die mooie stoelen waar iedereen op lezen kon. Dus hij ziet op zijn bureaustoeltje heel onderuit zakken. En aan de binnenkant van die arm en bewegen. En we zweten allebei, dat was bargen. En, maar ja, ik had het toch goed van afbracht waarschijnlijk. En ik mocht orenweeks komen, zeg maar. Dus, maar hier is er voor alles
Mag ik even een privé dingetje erbij vertellen. Ooit ben ik 50 geworden. En toen, hier is een mooie verrassing. Kost mij een hin. En op die hin had het hele Slayer-logo. Geniaal. Ik ben er nog steeds dankbaar voor. Hij er in de vriezer? Ja. Nou, ik hem eigenlijk achteruit. Nou goed, maar wat een fantastisch cadeau. Nee, het brengt niet op. Hast ooit daarvoor op een hin of op een bargenvlees oefenen? Nee, meestal op die zelf, zeg maar. En op, dus die op eerste prikkel in eigen hoed? Ja. Wow. Op die zelf. En dat vind ik een vereiste van... Ja, nou hast de oefenhuid en al dat soort ik vreet me aan. En ik moest er niet denken aan die... kipfilet of zeg maar sinaasappels. En, maar in eerste wie zelf? Ja. En toen heb ik een machines kocht van een Engelsman die in Burgum ziet te tatoeëren. En die wist eigenlijk net zo heel goed wat er dier volgens mij. En ik dacht zo, nou ja, die nuddel die komt aan hij nu, die matrix aan hij in. Ik had die tattoos zoals we weer omzien, inderdaad. Die zitten er ook goed op. Dus, hij zit wel goed, Jep. Ja, het had ik... en toevallig had ik nog net zo lang alleen van mijn eerste klant, wat ik in een grutter ding, had ik nog tatoeëerd. Dus er zit 40 hier tussen. En er is een mooie foto op social media, zeg maar, die 40 hier ertussen. Prachtig is dat om... Ja, nou ja, goed. Ik kijk hier in, ik weet het wel, in de verpleegster... verpleegster? Ja, verpleegsters. Doe die het, bij de verpleegsters, zeg ik. Ja, waar we mooie plakken zitten. Ja, nou, dat weer er hier van. We draaien muziek van Red Clay Strays. The Moment of Truth. Yes. Why this? Omdat een heel jong, getalenteerd club uit Amerika is. En daar ben ik heel trots op het stuit. Maar ik moest er in uitkiezen en deze voelt me heel erg op. En dat ze binnenkort voor het eerst in de Grand Ole Opry stenen. En dat is voor hun natuurlijk. Ze zijn nog net zo heel lang bezig. Maar de zanger is een hele gedreven man. Clay Strays, Moments of Truth. Van eerste plaat alweer van deze aflevering. Tegeer met Rinto Beckham hebben we een mooi verhaal. We zien tattoo shop en hij tatoeëert al meer dan 40 jaar. Natuurlijk draait de muziek ook een, in ieder geval een rare triatros in leven heen. Ja, even heel simpel zijn. In die tatoeëren had je verschillende technieken van. Je bent altijd met de machine in een. Had je ooit andere technieken proberen? Jawel, ja. Ja, ik ben zelf een keer door een Japaner tatoeëerd op een beurs in Amsterdam. Ben je wel in Japan geweest? Ja, ik ben week tatoeëerd, maar net... Wie dat een tattoo-reis? Ja, we doen 2 weken langs traditionele tatoeëerders. Was eigenlijk zonder gids of connecties net komt, zeg maar. Want het is tot op dat stuit wie het verbinden in Japan. En de win was shops, maar die waren dan een beetje, mijn hele wel tastingen, zeg maar, wel street shop, maar die echt traditionele tatoeëerders. Dat was wel via komst daar, want die ben ik nog meestal gerelateerd aan de yakuza, aan de maffia, zeg maar, in Japan. Dus als bij zo'n, we kwamen op Menjimana bij Horiyoshi draaien, Nakano is gewoon de grootste levende Japanse legende, zeg maar, die we in het Westen kennen. En die zit dan in Yokohama. En die zit ergens boven een luchtshokje. En het kan best wezen dat meesten via op de straat net niet eens weten dat hij daar zit, zeg maar. Of daar niks hoe zitten. En toen wij er kwamen op Menjimana, toen moest onze gids
eerst even zien wat hij, want hij wie al aan het werk, wat de klant weer. Dus voordat wij naar binnen mochten, zeg maar. Toen bleek het gewoon een wisseling te wijzen, dus we konden verder naar binnen. Ja, maar daar hier kan oor zitten. De hier kan oor zitten kent en of lezen kent en dan mochten wij net naar binnen natuurlijk. Dus die ben we wel wat in kwam toen we het eten winnen en gingen zo ongevraagd aan tafel zitten. Dus dat is ook wel mooi. Die kwam even zien wat wij winnen, zeg maar. En toen begon het te roken terwijl wij zitten en toen zei ik dat er een pink miste. En, Ja. ik zei wat zien die gids, ik zei dat iemand van de club, ja, ze zei, het komt even zien. Ja, let maar mooi roken. Wat Jim doggen en nou ja, toen gingen we. Ja. Dus, maar ja, toen was ik een keer tatoeëerd in Amsterdam, weer ergens in de jaren 90. En toen was er een goede kennisklant die weer ik op dat stuit. En die stierde er op een neus bij. En toen had ik als souvenir van die Japanse stokjes kocht, zeg maar, met die nuddels. En hij zei, dat mag je wel eens op mij proberen. Ja, zei dat ontstingen. En toen had ik die stokjes nijmaken, omdat ze heel moeilijk skimmaatje kerst. Dus een soort eenmalige broek. En ik denk, nou, die stokjes offer ik er net. Dan had ik ze exact nijmaken. En toen had ik hem maar de hand tatoeëerd. En dat is wel iets wat ik van denk de laatste tijd van... Ja, het is ook wel weer eens doen wel of zo. En dan wat meer, betere apparatuur keepje. Want die is het gewoon voorhanden, zeg maar. Gewoon die, en er ben steeds meer die dat ik doe. Er ben steeds meer wisseling die haast Japaner dan Japanners binnen, zeg maar. Ik ken er best wel een paar die daar ik wel wat in sturen kennen of wat tips aan kennen. En die maar er zitten een paar Nederland, of Japanners in Nederland of regelmatig in Nederland die maar de hand tatoeëren. En een goede kennis uit Duitsland die in Londen een shop had, die tatoeëert ik grotendeels met de hand. En die hang is er ik wel. Weet je wel, dus ik steeds meer in bijvoorbeeld Willem Skoorstras zijn dochter. Die hangen is er wel. Ja. En waarom? Nee, dat soort ding. Ja. Daar is die in Frankfurt En daar is ook wel merken voor, hè? Ja, er is een hele merken voor. Wie in Frankfurt op een beurs in zijn hele ruimte, dan zie je het in die soort viking tattoos maken. Dan zie je een paar Polynesiërs, dan zie je een paar Japanners. En die technieken komen al op hetzelfde deel, maar hoe ze het doggen, het apparatuur is toch al weer oors. De ene wordt er een beetje inhammeren, de ene wordt wat meer instutsen. Dat van de Japanners is eigenlijk het minst pijnlijke qua ervaring. En dat is ik als de verhaal juist van mensen die voor het eerst maar een machine tatoeëerd waren in de jaren 50 in Japan. Die schrokken van hoe het viel. Misschien weer het geluid ik wel onderdeel ervan. Maar die hint zoiets van, doe mij maar de hand. Dat viel terwijl mensen denken dat het volle pijnlijker is. Ja. Maar die machine, daar bloest wel bij dus. Ja. Dit met de hoorn, tattoo is een leuk uitstapje, maar Ja, als je mijn machine is te vol... vergroeid en te vertrouwd met de machine. Ja, machine is vol accurater, sneller en dan... Scherper. Scherper, ja. Want ik hou wel eens de indruk, ja, het is stiller en lichter worden. Ja. Maar de evolutie van die machine, die is toen broekt. Ja, wij zeggen altijd oneerbiedig, dat ben de dildo's onder. Want zo ziet het er gewoon uit. Ja. Het komt uit, het is hetzelfde techniek als een elektrische toortgeblassel en Ja. dildo's. Ja. Maar Ja. eigenlijk is het ook niks nice, alleen de uitvoering is nice. En toen de uitvinding van de tattoo-machine, het patent is uit 1892, zoiets, van de elektrische machine. Die is 2 soorten. En toen kon de elektromotortjes net zo iets. Toen in een grote vliegwiel en dat kent nou volle liter. En het is eigenlijk gewoon een ouderwetse machine, alleen nog in lits behoezingje en op een kap. En die techniek, en het is een soort voortgooi ding worden. Wat steken is, gooi je het voort. Kist het haast net met maatje leren. En haast er ik, omdat het gewoon in een fabriek in qua set wordt, ik had er geen emotionele binding mee. Die een machine van die maar de hand maakt en die filet er en die graveert die namen erin en doet er wat grapjes waardoor het 10 machine wordt. Ja, dan haast er een binding mee of zo, het handwerk. En dat had mij die ding net. Dat is gewoon, het werkt het doet het, werkt het net, gooi je het voor het keer ze naaien. Maar zij is de hele maatschappij een beetje toch? Misschien, nee, ik bedoel net pijnlijk, misschien pijnlijk vraag. Dingen verrichten, werk je die nog wat mee met het werk? Ja, of niet? vergis dat wel te merken. Vooral mij, en we doen protte grutte stukken, zeg maar. Je bent een liefhebber van het betere werk, maar dat kost het vaak meer tijd. Ja, en Ik kan me voorstellen dat die werkhouding dan ja. soms 2-3 jaar roeren haast hetzelfde ja, is. ja, ik heb meestal 12 van dat soort klanten op een dag, zeg maar. En dan begin ik om 10 uur tot 1 uur is 2. En ik wil er eigenlijk de wol naar taai in de komende tijd dat ik misschien
in zo'n klant op een dag toch. Wist wel dat. En ik in een soort privé-setting wat rustiger zitten kerst. Want ik heb een paar oudere klanten die net herintreders, maar die nou serieus werk maken laten, omdat het tijd oors is en hun positie ook oors is. En die heb ik dan, die hebben zelf ook drukte genoeg in hun privé of in het werk. Die zitten direct net op te wachten dat er 100 man omheen huppelen en de telefoon steeds gaat. Die wil ik relaxed. Ik krijg dan ook heel vaak appjes van mensen. Oh, bedankt. Te gek, relaxe sessie. En zitten mensen per saldo, komst tot oren gesprekken. En zitten mensen of lees ik relaxter, zeg maar. Omdat ze hun medaille aan kennen daarin. Geen plaatsje fabriek dus. Nou ja, we doen nou wel plaatjes, want dat is de traditie. Ik bedoel, er is niks mooiers als een plaatje te doen van die voorgangers. Zeg maar, en dan, in Sailor Jerry is natuurlijk een bekend niet, maar er ben zo volle van dat soort lui. We gaan straks 20 mei hebben we hier in Dij, dan is het gewoon uitziekje wat er op voorhanden is. Ik kan niks meenemen. Dan kun je alleen maar uitziekje en alleen maar plaatje van Mike Malone. Mike Malone is een groot voorbeeld van u. En dat is old school, ja, toen heette het gewoon tattoos. En dat is gewoon een naam van... Maar, hoe hel zijn man naar die shop? Mike Malone is al lang daar, dus dat wordt hem net. Oh, sorry. Maar, dat ben gewoon plaatjes van hem. Oh, samen, ja. Die wij kocht hebben, verzamelen uit boekenwijs. Maar je had een gasttatoeëerst tatoeëerder dan? Hè? Ja. We hebben gewoon maat van u, die is toevallig in de buurt. Ja. Dus, maar die doet die plaatjes? Ja, wij alle ja. We doen alleen maar dat. En dan komt meestal, ik was die dat alleen nog rozen als thema. Ja. Dan, als het iets woest, dan moest hij iets uitzieken met een roos. En dan meestal, ja, maar had er een roos bij ken, dan ken, maar roos kent net. Dat is toch leuk, dat gaat het gewoon leuk. Wat had je een klantenkring dus? Dropt het? Ik zie het ook wel alleen op social media. Dat is dus een deel liefhebbers die zeggen, hey, daar denk je even in, die zaterdag. Ja, die zit ik net natuurlijk. Nee, inderdaad. Ja. Het mooie is, ik al eens een keer... zijn hierin dienen en dan dienen we dat met een paar Duitse collega's voor hun en dan dienen we dat het weekend daarna in Duitsland. Dus gaan we maar snel naar Duitsland en bij hem in de shop en we beginnen het best wel druk in Burgum en in Duitsland weer eigenlijk net zo druk. En op een gegeven moment komt hij zegt er is een klant. Nou, ik zeg, weet toch de bedoeling? Hij zei, maar zing je van Jem? Ik zei, hoe bedoeld? Wie het hier nu buurt uit de buurt? Nee. Die weer erin rijden. Want die hier in Burgum konden net aan de beurt. En dan weer naar Aken rijden om daar weer de eerste. Dus hij weer vraagt mij chauffeur. Dus dat maakt, maar wist wel zo van, dat is superleuk. Dat soort, we hebben een hele hoop toffe klanten. Ik vind het mooi dat mensen wat verzamelen ergens oors iets maatje laten. Want ben je een heel grote goede tatoeëerders. Is Nederland een tattooland dus? Of niet? Ja. Ja. Is Duitsland een Hollande in dat opzicht? Ja. Of een België, weet ik veel. Ja, dat kun je wel erg merken. Meestal in Nederland ben wat stugger. Ik in hun keuzes, zeg maar. In Duitsland is het al gauw, merken we op een beurs in Duitsland, dat meestal niet zoiets van... Oh ja, ik wil iets van die, dus door die ding. Ze jou wel wat doen. In Nederland mag we graag tot in de treuren van Pinterest voorbereiden. Van, maar hoe wordt het dan? Wissel zo van, we maken het precies. En dan is het, en als die meestal een keer west binnen, of 2 keer en dan taaien ze wat, dan is het wel goed. Maar we maken het wel graag onder controle. Het is echt voor de rest van je leven. Ja, nou, zei je. Ja. Dat zei ze wel, maar het mooie is daarom dat... als het meestal spreks van die zich 20 jaar lien tatoeëren, 24 jaar lien, die weet er eigenlijk nog precies waar, wanneer en waar. En als de nieuwe generatie spreekt, ze dat weet ik niet, dat weet die hier, die maakt die bril op. Of die maakt die baard. Ja, dat had ze al, ja. Wissel ze van, en waar? Ja, maar ik weet niet meer precies waar. Wissel, het is een heel oor ding worden. Orenbeleving. Orenbeleving, ja, absoluut. Niks minder, maar het is oors. Nou ja, daarom vast, die beleving is natuurlijk door hier nek voor oren. Ja. Best bezig met, ik bedoel net met het einde van die tattoo-schip, maar best bezig om... Ik merk een beetje van ik ga wat meer naar de gruttere stukken. Daar best wel maar dwalen. Maar net op een dij. Net volle drukte meer in de shop. Mag het voor jezelf gewoon bijsturen? Dat bedoel ik. Ja, probeer het door te passen aan de fase waar zelf in zit. Streek maar eens een muzikant die
25 jaar alleen in feestenten stier. Die zit nu in een theater. Als misschien wel singer-songwriter. Juist. Ja. Dus wel van, dat haast ik net vol. De probeer mee worden die professie een beetje aan te passen aan de fase van je leven dus. Ja, want dan, ik had die connectie ik net met een heel grote jonger. En dan ben ik een oud lul. En dat is ik dikke prima, want die laten zich ik tatoeëren terwijl lui die te zien komen in het uitgaansleven. En zo gang het vroeger ook. Ik pikte de klanten op concerten en zo gaat het nou ook. En dat is helemaal net erg. Alleen dat doe dan een beetje. En ik vind het fijn om mij te groeien, mij die klanten die gewoon oren eisen hebben. Maar er zitten oren voorbereiding om, zeg maar. Die nemen het heel serieus. Die klant. Die zeg maar, nou in de 40 binnen en besluiten hun hele recht te doen of zo. Dus dat, zolang als dat nog dwang kerst, bij wijze van, wissel, als het technisch net me ken, als things van, wat ik maatje shot en maar uit, dan mag ik gewoon een stapje. En dan mag de eer om die zelf horen, vind ik. Nog steeds lol erin, maar Ja. ze steeds yes. Ja, kijk wel eens denkt van, nou, maakt je goed, maar er dan wat in je is. En dat ding dat ik heel erg van de klant af, vind ik. En er kan iets gebeuren op zijn dag wat de dag makkelijk te bereiken. Er gebeurt iets geks. Of dan komt er iemand die is bijvoorbeeld 25 jaar naar Tunas die waar te zijn ben. Want dat had ik een hele grote klanten die, wat ik zei, een soort herintreders. Die zich 25 jaar net tatoeëren laten. Die komen op eens weer. En dan denk ik van, oh, hé, daar heb je hem weer. Ik leuk. Het is al hartstikke van alles om bij te praten. Het is hartstikke op zijn eind, maar ik ga toch maar een verschrikkelijke leuke vraag eindigen. Want als toen je voor 50, 60 in die stoel te lezen had, tatoeëert dat oors dan een jong mens? Ja, en dat mag ik vaak zeggen, want toevallig Maar die gaan nog een soepele hoed, zo zeggen. Ja, toevallig al aan een zaterdag, dan komt er een dame enigszins op leeftijd, wissel, misschien al bij de 40 of zo. En die komt mijn plaatje van een dingetje van Pinterest, wat eigenlijk op Famkes van Sexy zit. En dan maar zeggen ze van, technisch jongen, het plaatje lukt net, maar die vuil is ik net meer. En dat komt bij dan kist dat wel een beetje goed brengen, maar wat grappen en grol. Maar ja, dat ging gewoon net. Wissel, dat maakt meestal net verwachten of zo. En het is ook logisch dat mensen dat net snappen, maar dat mag wel constant verkeerd in blijven, zeggen ze van. En er zijn natuurlijk lui die gewoon dat er wel opknallen. En dat is juist dan ik dat het gewoon binnen no time en net maar uitshot. Daar is ook een heel groot voorbeeld van. 40 jaar tattoo. Hoe neemt hij zelf ook? Artiest, tattooist, tattoo, weet ik veel. Een goeie maat Darko zei vorige week tatoeëerder. Gewoon echt tatoeëerder. Klaar, punt. Een tattooartiest, dat is weer een oorlevel, zeg maar. Dat zijn lui die eigenlijk alleen maar hun eigen ding doen. En mij, gewoon tatoeëerder. En dat vind ik eigenlijk wel een mooie kreet. En om het wat feestelijk te omlijsten, had een prachtig mooie gelimiteerde serie flessen whisky uitgebracht. Met die grote maat Wietse Sterk als logo maken. Ja. Die whisky, had hij zelf... Nee, die whisky nee, achter in de tuin. In die lockdown we moesten stoken. Moonshine. Ja. Daar had ik wel om zitten te denken. Nou, eerst dacht ik van ik wil iets met bier. Maar er is al zo volle bier en wat mat je dan nog? Elk dorp had zijn eigen bier, hè? Ja. En toen dacht ik op een gegeven moment, en mijzelf wel eens een whiskietje en er komt wel eens wat meestal en dan kun je daar wat door lullen. En ja, toen kwam ik de man van de Skellington, van Dam, drank en Joris Dam. En die zit in de whisky en nou, ik wil een goed gevoel bij en die maakt je een mooi product. En eigenlijk, die hier nog een vet, die ergens 15 hier in Schotland alleen hier. Dus, nou ja. Komt u maar. Zeg maar. We zoeken eerst wat oors. Maar het moest ook iets wezen wat de lading een beetje dekt. En ik zit net in een whiskyhandel. Dus van het hoe ik een winstgevende onderneming te wezen. Maar het moest gewoon leuk wezen. En ik heb wel een beeld bij hoe het eruit zien moest. Goed etiket. Maar de inhoud moest ik goed wezen. En daar krijgen we goede reacties op. Dus hebben we een leuke actie. Fine whisky. Dat doe je. Je 40 jaar tatoeëerder binnen. Om waarom te zien. Ik hier een maat uit Engeland die zei, ik zei van ja, jij zit zo mooi in de kast. Ik doe hem net hier. Nou, ik zei, daar is er wel voor eigenlijk. Ja, maar ik zit zo mooi in de kast. Dus, je soept de whisky op en je vult het bij mijn oren. Ja, rooibos. Ja. Rooibos thee en een deksel er. Ja, je begint met whisky en je eindigt met rooibos thee. Dat is... Dat is ook wel een mooi verhaal. Hè? Nou ja, dat komt eigenlijk. Er weer een klant die hier dat ik. En die hier ging die hier de rooibos thee in. Maar dat weer eigenlijk vergeten.
En toen hielden die fles een keer voor die jongen noor. En toen zit de skimmel en een paardenstoel erin. Dus Ja, cheers. Kijk dan een heel oor in hoor. Goed. We rijden nog hier in plaats. Bywater Call. ja. Let me be wrong. Wat is het verhaal van dit nummer? Of? Nou ja, dit nummer, te gek nummer. En recentelijk wint hij voorprogramma van Robert John and the Wreck. Die eind deze maand in Bolwerk staan. En toen had ik echt zoiets van, wow, waar ben je? En toen wint eigenlijk net mijn volledige band. De zangeres en de gitarist. En dat maakte zo'n indruk. En cd'tjes kocht, luisteren. En dan kom in oktober met de volledige band in Nederland. En ja, echt, een van die zangeressen, net al te grut van stuk, maar een dik van een stem. En live gewoon erg goed. Heel goed band. Dus gedreven, daar gaat het door. Dank u wel. Dank u wel. Hier. Kindly slipping away. Just as I found you, shine like a brand new, another criminal who plays true. Quiet now, baby, don't let them hear